Denkend aan Holland, zie ik niet direct molens of tulpen, maar water. Eigenlijk is het gek dat we hier wonen. Ons halve land ligt onder de zeespiegel. Met dijken en gemalen houden we de boel droog, maar hoe vaak is dat al niet misgegaan? Ik neem u mee terug naar 6 dramatische overstromingen uit de vaderlandse geschiedenis. Hoe zijn we die te boven gekomen? En hoe hebben ze ons gevormd tot wie we zijn? De 7e moet nog komen. Ook daar ga ik naar op zoek. Is Nederland wel klaar voor een toekomstige watersnood? Laat ik dit zeggen. Deze auto doe ik niet meer weg. Gewesten wordt de stem van het water met zijn eeuwige rampen gevreesd en gehoord.